We hebben inderdaad een heel mooi, intiem klein nummer en dat gaat over Alzheimer. En dat is natuurlijk best wel een lastige ziekte voor mensen die ermee te maken hebben. Ook als je het hebt. En we willen heel graag aandacht geven aan die ziekte, zodat er meer onderzoek naar komt. En zodat hopelijk voorkomen kan worden in de toekomst. Nou, dat is gaan via de tekstschrijver. Zoals je weet, ik werk met een vaste tekstschrijver samen, Rico Hop. En hij heeft eigenlijk in zijn wijk, ging hij vaak bij een man even een colaatje drinken. En nou ja, toen zei hij op een gegeven moment, ja, het gaat niet zo goed met me. Hoezo dan? Nou, mijn vrouw die wordt opgenomen in het verzorgingstehuis. En ja, ze is dementerend. En de dagen, weken, maanden daarna zag hij die man op zijn fiets naar het verzorgingshuis gaan. En zodoende kwam Rico op het idee om die tekst te schrijven. En er stond één zin in die tekst, herinner ik me nog, dat was: hou je nog van mij? Weer die vraag. En ik denk, ja, dat is zo'n mooie zin. Hou je nog van mij? En eigenlijk, als je het liedje luistert buiten en zonder dat je weet dat het eigenlijk misschien over Alzheimer gaat, dan kan je ook gewoon denken aan je relatie. Hou je nog van mij? Weet je nog wel wie ik ben of hoe ik was? Dus het is een mooi gevoelig nummer geworden met violen. En ja, het is heel mooi. In je leven maak je ontwikkelingen mee. De ene gaat misschien een beetje die kant op, de andere gaat een beetje die kant op. Dus, en soms ja, groei je een beetje langs elkaar heen of ben je bij elkaar zonder elkaar echt te zien. Dus ja, die vraag is wel herkenbaar.